Herinner je je oude school nog? Ik herinner wat? Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom bij deze video over reflexieve werkwoorden. In het Engels zijn dit reflexive verbs. En bij reflexieve werkwoorden horen reflexieve voornaamwoorden. So reflexive pronouns. Dit betekent dat als je een reflexief werkwoord gebruikt, dat je dan ook een reflexief pronomen in de zin moet gebruiken. Net zoals in de intro, herinner je oude school nog. Een van deze 3 je's is een reflexief pronomen. En we gaan later kijken welke dat precies is. Maar als jij al weet welke van deze 3 voornaamwoorden het reflexieve voornaamwoord je is, zet dat dan in de reacties. En als je dat nog niet weet, maak je geen zorgen. Na deze video weet je welke het is en hoe je zelf reflexieve werkwoorden kunt gebruiken. In deze video ga ik jullie eerst kort uitleggen wat een reflexief werkwoord eigenlijk is. En daarna gaan we kijken naar welke reflexieve voornaamwoorden wij hebben en waar je die in de zin zet. En als je dan na deze video meer wilt oefenen met reflexieve werkwoorden, dan kun je naar mijn online school gaan. Ik heb een les gemaakt over reflexieve werkwoorden en scheidbare werkwoorden. Want allebei de werkwoorden worden vaak als moeilijk ervaren door studenten. Dus hier in de les kun je kijken naar de theorie. Kun je 2 lijsten downloaden met frequente reflexieve werkwoorden en frequente scheidbare werkwoorden. En dan heel veel oefenen met dus deze 2 werkwoorden en met de reflexieve voornaamwoorden, etcetera, etcetera, etcetera. Maar laten we nu eerst beginnen met wat een reflexief werkwoord eigenlijk is. Het is het makkelijkst om te laten zien wat een reflexief werkwoord is. We gaan eerst kijken naar deze video. En hier zie je een baby en iemand die de baby wast. En je kunt dan zeggen, de vrouw wast de baby. En als de baby een meisje is, dan kun je het voornaamwoord voor het direct object voor meisjes gebruiken, of vrouwen gebruiken. En dat is haar. Dus de vrouw wast haar. Dus de vrouw is het subject in de zin en de baby of haar is het object. Maar als we kijken naar deze video, dan zien we dat het subject, de vrouw, hetzelfde is als het object, namelijk ook de vrouw. Als er een actie is die van toepassing is op het subject of de actor zelf, dan is het werkwoord reflexief. In dat geval gebruik je een reflexief pronomen. En voor een vrouw is dat zich. Dus de vrouw wast zich. Er zijn dus werkwoorden die soms reflexief en soms niet reflexief worden gebruikt. Maar er zijn ook werkwoorden die altijd reflexief zijn. En er zijn natuurlijk werkwoorden die nooit reflexief zijn. Maar daar gaat het nu niet over. In de online les heb ik een bestand geüpload met 50 frequent gebruikte werkwoorden die ofwel altijd reflexief zijn of soms. En als je dus je inschrijft voor de cursus, dan kun je die ook downloaden en daarmee oefenen. Nu gaan we kijken naar deze tabel met de reflexieve voornaamwoorden. Bij ik hoort me, nooit mij. Alleen me. Bij jij hoort je. Nooit jij, geen jou, alleen je. Bij u kun je kiezen uit u of zich. Bij hij en zij hoort ook zich. Bij jullie hoort je. Niet jullie. Nee, je. Oh nee, ik vergeet wij. Bij wij hoort ons.
En bij het meervoud voor meer mensen. Dus bij zij en ze hoort ook zich. Nou, dit is natuurlijk fantastisch. We laten de tabel hier in beeld staan. Nu ga ik jullie voorbeeldzinnen laten zien met elk van deze subjecten en hun reflexieve voornaamwoorden. En deze voorbeeldzinnen hebben verschillende soorten zinstructuren. Zin 1. Ik erger me altijd aan mensen die in de trein bellen. Ik erger me. Dus letterlijk, I'm getting myself annoyed by people who are calling in the train. Dit is een normale zin en het reflexieve werkwoord is hier ook het finite werkwoord. Dus het reflexieve pronomen me staat achter het werkwoord. Nummer 2 is gedraag je. Dit is een imperatief. Gedraag je. Behave yourself. En in een imperatief staat vrijwel nooit het subject. Dus je hier is niet het subject je. Nee, dit is dus het reflexieve je. Want zich gedragen is een reflexief werkwoord. Nummer 3. U kunt zich hier inschrijven. Of u kunt u hier inschrijven. Ik vind die niet mooi. Ik zeg liever u kunt zich hier inschrijven. Dit is een normale hoofdzin en hier zie je dat het reflexieve voornaamwoord weer achter het finite werkwoord komt. En dat is hier dus kunt. En dit betekent letterlijk you can enroll yourself here. Nummer 4. De man vraagt zich af of hij een nieuwe auto moet kopen. The guy wonders himself if he should buy a new car. Dit is een normale zin met een scheidbaar werkwoord. En hier is het scheidbare werkwoord het finite werkwoord. Dus zich komt na het eerste deel. De man vraagt zich af en dan de bijzin, de rest. Nummer 5 is een vraag. Wanneer realiseerde de vrouw zich dat zij niet voor de koffie had betaald? Wanneer realiseerde de vrouw zich? Dus in een vraag dan wisselen altijd het werkwoord en het subject van plaats. Dus daarom staat nu het reflexieve voornaamwoord naast het subject. En letterlijk betekent dit: when did the woman realize herself that she didn't pay for the coffee? Nummer 6. We hebben ons goed op het examen voorbereid. Dit is weer een normale zin, maar dit is een zin in het perfectum. Dus je ziet dat hier het reflexieve voornaamwoord ons naast hebben staat. Het staat weer naast het finite werkwoord en het reflexieve werkwoord voorbereid is nu het participium. En die staat dus achteraan. En letterlijk betekent dit: we prepared ourselves well for the exam. Nummer 7. Ik hoop dat jullie je op de vakantie verheugen. De bijzin: dat jullie je op de vakantie verheugen. In een bijzin gaat altijd het werkwoord naar het eind. Dus verheugen, dit is het reflexieve werkwoord, gaat naar het eind en het relatieve voornaamwoord staat dus nog steeds aan het begin naast het subject jullie. Dit is een rare om te vertalen, maar het is zoiets als: I hope that you're exciting yourself or that you're getting yourself excited for the vacation. En de laatste: de studenten vinden de test moeilijk omdat ze zich niet goed kunnen concentreren. Dit is weer een bijzin. Concentreren is het reflexieve werkwoord en zich staat weer naast het subject ze. The students find the exam hard because they cannot concentrate
themselves. Dan nog één keer de zin uit de intro. Herinner je je oude school nog? Zoals we net hebben gezien, komt in een vraagzin het subject na het werkwoord. Dus de eerste je is het subject. De derde je hoort bij je oude school. Your old school. Dus de derde je is het bezittelijke voornaamwoord je. En vaak kun je ook zeggen jouw oude school. En dus is de derde je het reflexieve voornaamwoord je. En je kunt dit altijd makkelijker zien als je de zin bijvoorbeeld verandert naar hij. En dan wordt het, herinnert hij zich zijn oude school nog? Nou, hoe reageer ik op de vraag als iemand vraagt, herinner je je oude school nog? Ja, ik herinner me mijn oude school nog. Juist. Nu kun je naar de website gaan en oefenen met het herkennen van reflexieve voornaamwoorden, welke je gebruikt, hoe de zinsstructuur is. Je kunt een lijst downloaden met 50 frequente reflexieve werkwoorden. En je kunt ook oefenen met scheidbare werkwoorden. Dus heel veel leuks. En dan voor hier een beetje huiswerk. Ik heb 3 zinnen en jullie mogen het juiste reflexieve voornaamwoord gebruiken. Nummer 1. De man voelt blank niet zo lekker. Nummer 2. Ergeren jullie blank ook zo aan hondenpoep op straat? En nummer 3. Heb je blank al geabonneerd op mijn kanaal? En zo niet, doe dat dan nu. Dus abonneer je en schrijf de 3 reflexieve voornaamwoorden in de reacties. Ik wens jullie allemaal zoals altijd een fantastische dag. Ik zie jullie snel in de volgende video. Doei! Herinner je ja. Nu weet ik het zelf niet meer. Herinner je je oude school nog?